heeft goed gevroren vannacht. Voor het eerst is er ijs te zien op het wiel, op het rad van de molen. Dus dat betekent dat de winter echt wel in aantocht is deze keer. Ik ben nog niet helemaal wakker. Een hele tijd geleden, eind augustus ergens, heb ik eens een vlogje gemaakt onder de rubriek De Zondagspreek, waarin ik de vraag stelde: wat is liefde? Daar hebben we toen met z'n allen proberen een antwoord op te vinden. Er is heel veel input gekomen. Ik had ook heel veel ideeën rond wat liefde is. En ik zal de link naar die vlog nog eens hieronder in de omschrijving zetten. Dat kun je nog eens herbekijken, moest je dat willen. Maar ondertussen zijn we dus een paar maanden later. En het is zo dat ik de laatste week vrij veel dingen heb gelezen en ook podcasts heb beluisterd, interviews heb gehoord, waarin opvallend veel die vraag werd gesteld. Wat is liefde? Of eerder, de vraag werd anders gesteld. De vraag was: geloof je in de liefde? En dat vind ik eigenlijk een heel rare vraag. Ik geloof uiteraard in de liefde, maar dat is een rare vraag. Liefde is er toch? Er bestaat iets als liefde. Dat is alsof je zou vragen: geloof je in een boom of geloof je in een huis? Dan geloof ik ook in de term liefde. Wat die term dan inhoudt, dat is natuurlijk de grote discussie waar we het ook de vorige vlog over hebben gehad. En ik heb ondertussen wel een paar zaken bijgeleerd. Ik heb een drietal termen toegevoegd aan het lijstje Wat is liefde? En een van die termen is absoluut zonder twijfel evolutie. Liefde is iets wat constant in beweging moet zijn, waar je ook constant moet aan werken en wat zich constant aanpast. En dan moet je zelf ook aan die aanpassingen gaan aanpassen. Kun je nog volgen? Maar wat er ook bij hoort, is aanvaarding. Liefde is ook aanvaarden. Aanvaarden wie die andere persoon is, hoe die andere persoon verandert, hoe die andere persoon reageert, enzovoort. Aanvaarding. En nog iets wat ik ook deze week van iemand hoorde, en daar was ik het helemaal mee eens, dat is: liefde is vergeven. Vergiffenis schenken. En dat vond ik ook wel heel erg juist. Wat liefde zeker niet is, daar ben ik al heel lang uit, dat is perfect. Liefde is niet perfect. Liefde kan ook enorm veel pijn doen. En ik zal jullie nu een tekst voorlezen, een tekst die eigenlijk zeer bekend is. Ik denk dat een van de meest bekende teksten over liefde is. Het is geschreven door Khalil Gibran, lang geleden, 1923, stond in zijn boek The Prophet. En het is een tekst die eigenlijk uitlegt dat liefde ontzettend pijn kan doen. Maar dat je toch niet mag verhinderen om in de liefde te duiken, om voor liefde te kiezen. Dus als je kiest voor liefde, dan neem je die pijn, die ellende erbij. Wat Khalil Gibran zegt in die tekst is: als je die pijn, die ellende, die miserie er niet wil bijnemen, blijf dan weg van de liefde. En daar kan ik me wel in vinden. Het is een vrij lange tekst. Ik stel hem toch voor jullie helemaal voorlezen. Het is natuurlijk een tekst die bijna 100 jaar geleden werd geschreven in een volledig andere tijdsgeest. Dus af en toe wordt er gesproken over heilig en God. Laat je daar niet door misleiden. Het gaat gewoon over de pure liefde. Dus luister daarnaar. Ik lees het voor jullie. Als liefde je wenkt, volg haar dan. Ook al zijn haar wegen moeilijk en steil. En als haar vleugels je inpakken, geef dan toe. Ook al kan het zwaard dat tussen haar veren verborgen zit je kwetsen. En als zij tot je spreekt, geloof haar dan. Ook al kan haar stem je dromen verbrijzelen, zo als de noorderwind de tuin verwoest en platlegt. Want net zoals liefde je kroont, zo zal zij je kruisigen. Zoals liefde is voor je groei, zo is zij voor je snoei. En zoals liefde klimt naar je kruin en je zachtste takken streelt die staan te trillen in de zon, zo zal zij dalen naar je wortels en ze losschudden van hun vastgeklonken zijn in de aarde. Als koren tot een schoof gebonden, oogst zij je voor zichzelf. Zij dorst je tot je naakt bent. Zij zift je om je van je kaf te scheiden. Zij vermaalt je tot wit meel. Zij kneedt je tot je soepel bent en dan legt zij je in haar heilig vuur, zodat je heilig brood kunt worden voor Gods heilig gastmaal. Al deze dingen zal liefde met je doen, opdat je de geheimen van je hart zult kennen en in die kennis deel bent van je levenshart. Maar als je in angst alleen de vrede en het plezier van liefde zoekt,
Dan is het beter voor je als je je naaktheid bedekt en van de dorsvloer van liefde afstapt. De wereld zonder seizoenen in, waar je zal lachen, maar nooit je volle lach, en waar je zal huilen, maar nooit al je tranen. Liefde geeft niet anders dan zichzelf en neemt niet anders dan zichzelf. Liefde bezit niet, nog wordt bezeten, want liefde is zichzelf genoeg. Wanneer je lief hebt, zeg dan niet, God is in mijn hart, maar liever, ik ben in Gods hart. En denk dan niet dat je de richting van liefde kan leiden, want als liefde jou waardig acht, leidt liefde jouw richting. Liefde geeft geen andere wens dan zichzelf te vervullen, maar als je lief hebt en behoefte en verlangens voelt, laat je dan deze zijn. Te smelten en een snelstroomde beek te zijn die zijn melodie laat klinken in de nacht. De pijn te kennen van te veel zachtheid. Verwond te worden door je eigen begrip van liefde en vrijwillig vreugdevol te bloeden. Bij het ochtendgloren te ontwaken met een gevleugeld hart en dank te geven aan weer een dag om lief te hebben. Rond het middaguur te rusten en overpeinzing van de verrukking van liefde. Tegen de avond thuis te komen in dankbaarheid. En dan te slapen met een gebed voor de geliefde in je hart. Een loflied op je lippen. Het is al heel veel moois geschreven over de liefde. Maar dit is misschien wel een van de allermooiste en meest correcte teksten. Het is een heel lange tekst, dus ik zal hem gewoon kopiëren. En hieronder het filmpje ook in de omschrijving zetten. Dan kun je hem eens rustig meerdere keren als dat moet herlezen. Dat moet je zeker eens doen. Goed, ik ga aan het werk. Ik ben de voorbije 24 uur al heel naarstig bezig geweest. Ik ben echt volop in die wereld van mijn roman aan het duiken. Het is ontzettend leuk. En ik ga nu verder doen. Bedankt om te kijken. Bedankt om te luisteren. Lees het gedicht. Laat mij ook eens weten wat jullie vinden ervan. En hoe jullie die liefde zien als je nog iets hebt toe te voegen aan dat ontzettend grote onderwerp. Dankjewel. En tot de volgende vlog. Dag.